Hey Walou. Uniek, Rising Star, Reina en Rijntje. Mooi nieuwe vlechten. En Kriebox erin. Jee. Want Doggy is er aan eten. Ja. Stik nog een paar brokjes. Zo, goed zo. Ken je wel in. Tja, dit is een eigen bakje. Wat is er uniek? Waar staat wel even net van? Hé? Net van. Ja, komt hij Kriebox in. Eigen schuld. Vooruit. En Do krijgt nog wat. Hé, net van. Net van. Daar staan ze, alle treien. Die is wel goed. Nou, vlechten in. Hier even poetsen. Vies wel even relaxed op net, hé. Hé. Even zonder. Even wennen, jong. Hé. Jij erbij. Net leuk? Nou, ik ben bij Uniek even naar je vlechten. En dan dat we daar ook wat Kriebox zien. Dat is vooral het net op iets.
Nou, wat is ze relaxed, hè? Zonder kindje even. Ja, ik denk dat ze het wel even chill vindt. Even moederstijd. Ja. Hey. Oh ja. Ja. Even wat aandacht. Ja. Snap ik, hè? Dat ik zo ben. Ja. Snap ik. Nee, dan ben ik direct ervaren. Hé, dat snap ik ook, hè? 2 memmies met 2 jongens. Nou, dat Ja. snappen we wel, hè? Ja. Ja. De kleine staar is even aan het wennen, dat hij is ook even alleen met wezen, hè? Zonder memmy. Ja. Ja, Poppy. Hoi. Otte. Rustig maar, hè. Hey. Rustig maar. Och. Uniek komt zo weer om. Ja, goed zo. Nou is er een klein mooi. Vlechten zitten er weer in. Ja. Vlechtjes. Ik zal er nog kriebox in doen. Goed. Stut is weer kampt. Oh, zagrut. We hebben net 1 oren Friesje die zo'n de stut heeft. Dat is Jan. Oh. Zo, lieke breed als mij. Als ik? Dus zo is dat. Zo mooi. Hey. Uniek. Nee, geen zin. Geen zin. Nou, ik zal opzitten. Oh, daar gaan ze. Nou, als Jos daar blijft staan, Gaat het misschien goed. dan gaat het goed. Het is nu wel lekkerder als het waait. Let eens op, Polly. Heel ver over. Lukt dat? Draak? Nee. Nou, hier blijven. Up. Een draakje, hè? Ja. Ja.